Cambuur wint. Ja. Weer in Limburg. Mooi, hè? Ja, en het is weer een linksback die het scoort. Ja. Ik kan me indenken, Geert. Dat die te doen op de tafel doet eindelijk het fluitsignaal klinkt. Springend. Billen knijpend was het. Het was verschrikkelijk. Ho, 8 seconden, hè? 8 seconden. Ja. Maar wat is een onkunnetje? Die hebben. Nou, het is dus de vertrouwde fjouwer, hè? De fabulous fjouwer. Het is gewoon Amber Faber en natuurlijk de nieuwe anker van Omroep Friesland. Ja, Rolf de Vries. Trouwens, Geert, hoe Geweldig. zou het nou met Henk de Jong wezen? Dat zal ik je straks even vertellen. Alsjeblieft, op tafel. Een punt. Tjin Pek Zwolle is het maximaal helbere. Maar het goede nieuws is, Heerenveen had in het eigen stadion nog geen enkele keer verlen. En in Ljouwert is de crisis voor even voorbij. Want Cambuur wint van VVV Venlo. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Nou, daar gaat hij nee, nog net. Hoe is het mogelijk? Voorzet bij de tweede peel. Goeie bal. Nou, daar gaat hij. Nee, wen het. Hoe is het mogelijk? Nou, een doelpunt! Op de vastzet is het van Ouderjochter Kont en Bayo. En dan is het een 0-1 van Van den Berg. Benjamin Pauwels, hier op hier. Dit wat te wezen. Benjamin Pauwels, penalty. Jan de Boer, die krijgt een kaart. Mark Diemers mist weg. Hij mist weg. Hoe is het mogelijk? Cambuur, Cambuur, Cambuur. Dit is Trenskau. Je voet het spel. Rallies! Hij doet het weer. Dimitris Rallies. Is het Jan de Boer, maar de redding. Daar gaat hij er alsnog in. Thomas Pols zit op een goede plak. En ze zitten weer gewoon aan tafel. Geert van Tuin, Rolf de Vries en Andor Faber. Welkom heren. Jongens, ik zeg het maar gelijk. Even bij de door in hoes. Ja. We hebben jullie het trijketier. Oh. Op een koppel trijketier. Oh. Ja, vaak jij Maar we hoe van. Nou ja, we jij wel eens, of ik jij vaak van jongen, we zijn krek wat te lang. Oh. En dus hebben we nog zijn trijketier is een mooie lengte voor deze podcast. Oh. Ja? Maar wij zijn inhoudelijk zo goed dat we best wel wat langer herkennen. Ik krijg heel vaak die dat sto inhoudelijk net zo goed bist. Dus daarom zei ik, weet je wat? Maar het is een wees van de jogger, hè? Dat Een wees van de dat jogger. Dan accepteren wij dit gegeven. De jogger slash haker stiert Bob on. Hè? Dus, Dat wel. Na 44 minuten is het gewoon klaar. oké. Jongens, is er een, wij alweer weer een mooi weekend hoorn. Geert, Schitterend. Ja. wie er voor die in je moment wat er echt uitspringt? Ja, de miste penalty van Mark Diemers. Hey, een mooi moment. Een mooi moment. Het is een geweldige scot van Uitvreun Paul op de linksback. Boom. Lekker man. Dat wil je een mooi moment. Ja, vind ik mooi. Ja, ik heb ook een leuk moment. Ja? Want ik wie bij Heerenveen. Tjin voetbal zeggen we. Ja, Tjin Pek Zwolle, Zwolle. volgens Tjin mij. Pek Zwolle. En ik zie te letten op Johnny Jans. Want Johnny Jans die komt dan weer waarom in het eigen Abelense stadion. En dan hebben we natuurlijk altijd het Fries volkslied. Ja, ik zeg het, ja. En dan denk je, zongt Johnny mij En? of net? En? Nou, De lippen stief op mijn gehoor. Nou. Maar, ja, hij zong net mooi. Maar, waar is die de nooiste? Zijn assistent Ronnie Ja, Pander. Ronnie Pander. Ja, nou, het wie geen Volborst? chanticoor. Nee, geen chanticoor. Maar die mormelde inderdaad. Die bewoog het wel Fries- wat. die maar ik bewoog. zie het ik te share op tv, op het scherm. En de koers om beide share van nou, een beetje. Nee, want Johnny die zei letter wat zien. Ja? Ronnie Pander, denk ik. Maar hij zong echt net mooi, hè? Wie wiefelend? Naast me vreeg ik. Ja, zeker. Nee, ik heb net vregen. Ik zag het op de monitor. Nee, dat wie net goed de share te mooi. Maar was jongens, we nog een hebben keer het share. trijketier. Is ik zo. Is ik zo. Zong je trouwens mooi met Fries volkslied? In het Abelense stadion? Nee. Want ik kom ook alle weekend bij dat keertje. Dan heeft alle weekend dat Fries volkslied van Kruid zongen, hoor. Ja, dat is Ik wel ben een meestal voor het zingen wel... Ja, wel weg. daar is hij. En Doos Jongs denk ik nooit mooi, hè, denk ik, met Fries volkslied. Ik jij het Fries volkslied net zo vaak. Nee, echt nooit. Nee, maar als hem yes. Had ik hem hier, het hing het van de gelegenheid niet af. Maar meestal inderdaad ben we professioneel. Dan zit er een microfoon hier en dan zong je net mij. We kennen op die pesten altijd wel even steen. Dat is toch Dat toch ik? tuurlijk, Ja, ja, maar dat het toch ik. is Ja, altijd ja. wel grappig om te sharen welke collega's van de regionale oren, omroepen of de oren media. Het is altijd een beetje 50-50. Hè? De helft van de pastenmuur gaat steen en de andere De helft Friese net. media die stiert. Ja. Bij MVV jongens het Maastrichts volkslied, hè? Ja. Ik denk ook even staan. Tuurlijk. Ja, Ja, maar dat zoek ik wel. met Ja, Ja, dat vind snap ik ik net vind zo ik goed. respect. Maar wat FC Greenswil laatste bestuur, die bleun achter de pasterminus zitten die dan. Die bleun zitten. Ja. Dat vind ik een beetje zielig, vind ik. Er is nog een legendarisch beeld in het Abelense Ja, ja, ja. stadion... waarin Beenhakker en consorten nadrukkelijk zitten bleun bij het Fries Ja. volkslied... in Ja. het uitvak, hè, wat toen leeg weer. Ja, maar daar kon je toch net En ik zitten? zie het in ernaast. uitvak? Ja, zie je dat ernaast? Ja. Roelof, Ja. hoe wie dien
Frieske wieken. Zo mooi. Ja? Oh, lekker man. Ja, leuk. Ja, leuk. Ja, lekker man. Even uitlezen misschien voor de meesten. Door heeft een nieuw programma. Ja. Op de Vrete Jong. Elke vrede jongen om jou De achter. Frieske Wieken. Ik op Spotify en YouTube te zien Ja, trouwens. door heeft een debuut maken als presentator. Ja. Als de nieuwe anker van Omroep Friesland. Nou, dat Kun je hier een beetje ontspannen zitten? Of, want ik bedoel, ja, dat vreed wie is gespannen. Vreed wie ik bloednerveus. Maar En Toornjek. Tonsjik en Waasjik. Hier ben ik wat ontspannender. Je bent die inderdaad, zelf. vlot voor. Want ja, je bent dan toch, je bespreekt de politiek eigenlijk. Dus dat is dan even weer moet in je comfortzone. Dus dan mag je weer even een beetje onwennen. Dus kijk, zoals dat ik 8 jaar toen ik voor de eerste commentaar die bij een wedstrijd via Heerenveen en ik bloednerveus wie, ben ik dat natuurlijk nou ik. Ja. Dus dat is hartstikke leuk. Maar het is hartstikke leuk op de dan. Komen de Vreed week al een gast trouwens, Johannes Kramer. Dus dan geven we de wedstrijd aan. Dan geven we knal. Hartstikke goed. Hij staat het Sjoen, Geert? Ik had helaas mist. Niemand Is dat het Sjoen, Andor? Ik zie het in Venlo, maar ik weet wel waarom Sjen. Ja, ik oké. zit daar Ja, nog ik heb op, het zelf ook net zien. Dus Nee, Sjoen, dus Maar nou ja, goed. Roelof is wel zo vriendelijk geweest om alle linkjes die er Ja, nog te vinden binnen van dit Ja. programma nou staat te sturen. Ja, Nou, ja, zeker ja, net, ja, jongens. Maar je moet toch altijd een beetje een kring wat je dan opbouwt van een sjoggers. Ja, zeker. Nou ja, misschien eerst Nee, in maar de eigen familiekring. Ja, haak ik die in mijn Hij, mem, misschien de vrouw. Ik snap dat je er beginnen. Je moet het stadig gewoon opbouwen. Stadig Dus opbouwen. En dan buurtapp. Roelof, buurt- Roelof ja, verovert Friesland. Ja, wie ik in onwil, maar ik zie het op dat moment bij de prachtige voetbalvereniging, de CSV de Leeuwarden Zwalion, een receptie te leren. Geert, we moeten erop, want we hebben maar 44 minuten. Door. Ja, en door. Jongens, de stellingen. Eerst van Roelof. 8 punten uit 8 wedstrijden is een teleurstellende competitiestart van Heerenveen. Ja. Andor, de eerste helte van Cambuur, wie de beste helte van het hele seizoen. 100%. Geert, Benjamin Pauwels, wordt de revelage van dit Ja seizoen. man, wat een heerlijk is dat. Roelof, ik heb eens alleen nog maar positieve loeren om mijn nieuwe programma. Nee. Nee? Een beetje realistisch. Oké. Altijd wel Geert, wat klein. Kees van Wonderen is de ideale trainer voor Schalke 04. Hij is stoïcijns genoeg, dus ik zeg ja. En de laatste is voor Andor. De crisis bij Cambuur is weer voorbij. Voor de komende 12 weken voor, ja. Jazeker. Ja. Want vertel eventjes hoe Jip ziet Henk. Wie het echt een enorme crisis? Het wie een behoorlijke crisis. Ja, laat ik het zo zeggen. Ik kreeg er zelf oranje toons die bij de training en het persmoment in het Cambuurstadion. En ja, nu een gevoel, een gespannen sfeer hing het er dan. Dat verneem je on alles. Het is net zo dat ik concreet signalen kregen ha. Nou is natuurlijk de hele minder resultaten. Maar het is een gevoel wat je bekroept. Dat je om je heen vernemen. Onder de Beschroot meeste dat gevoel is. nou ja, dat gespannen. Er hing het een aparte sfeer. Het is oors. Het interview, we hebben het Griff nog hoe Hasselen. Wie oors met Henk. Nou, pak hem er gelijk maar bij. Maar we eerst Jerry of was het eventjes inlieden? Nou ja, leven we gewoon maar naar luisteren. Want Even ik denk luisteren. dat kunnen ook zijn. Nee, Henk de Jong? Ja. Nou, dan ga ik even in het Nederlands. Kijk, Hoezo? nou, dat iedereen even begrip werken door haar. Kijk, in de zomer hebben we gekozen als club voor een andere traject in de club. Een andere manier van werken. Op het veld, overomheen. Maar ook met jonge gasten, jonge mensen in de club. Jonge spelers. En dat is hartstikke goed. Daar sta ik volledig achter. Maar jonge mensen, jonge spelers, dat vergt ook tijd. En tijd is 2-3 jaar wat wij doen. En dan ben je weer in de Eredivisie. Maar nu gaat het zo snel. En ja, dan word ik ook beschoten, ook richting directie. Ik krijg telefoontjes over mij. En dat is terecht, want we verliezen. Maar wel even in de realiteit. Ik heb vanaf het begin gezegd, rustig, niet te veel zeggen. Niet over waar spelen we. Want ik ben niet gek. Ik ben 40 jaar trainer. Ik weet heus wel hoe we ervoor staan. En die groep is geweldig. Dat zei ik vorig jaar ook, maar toen wist ik dat kun je ook. Deze groep gaat groeien. Deze groep gaat aan het einde heel mooi staan. Alleen het gaat met vallen en opstaan. En nu wordt de druk zo hoog. Ja, we gaan het de andere kant op. Nu ben ik de kopveer. Klaar, dan sturen we het eruit. Dat is niet de bedoeling. Maar het is wel wat het is. Ja, dat zei Henk de Jong, Oudoene Vreed. Dan skekelt hij dus in één keer oer op het Hollandsk. Ja. Apart, toch? Ja, dat is apart, ja. Ja. En dat vond ik wel. heeft hem ook vregen van waarom doet dit? Ja, nou ja, hij woer dit badskip kwiet en woer daarbij een zo breed mogelijk publiek ontsprekken. Zelf zei hij dat het ruchte wie ik op de fans, zodat ik alle fans uit mij krijgen. Kijk, de Louter fans. De louter fans, want natuurlijk ja, net iedereen is de Frieske taal machtig of dot kijkt alsof hij of zij de Frieske taal net machtig is. Ik denk zelf dat dit toch echt wel een badskip is onder directie. Om
nou ja, in ieder geval tiert te vregen, tiert te keepjen. Want dat is wat hij het de hele tijd toe had. Dat het tiert neder had. Nou ja, hij had natuurlijk ik vernaam dat hij gigantisch onder druk staat. Ja, nou het hij zijn verhaal die en het hij in het Iepen Bier een oproep die om tiert te krijgen. En dat vooral ook een boodschap is wat onder directierucht is. Ik heb een idee. Dat uw collega Geert van Thun daar wel wat van vindt. Ik wil er wel wat voor zeggen. En ik doe dat even in het Nederlands. Ja, dat is ook net. Ja. Maar ik wil wel graag dat iedereen dat kan begrijpen. Ja. Kijk, Henk de Jong die kreeg een tijdbom onder zijn zetel geplaatst. Dan pak de camera. Pak de camera even. En die dacht van, hoe pak ik dit aan? Daar heeft hij goed over nagedacht. En hij dacht van, ik plaats die tijdbom terug naar daar waar hij eigenlijk hoort, naar de directie. Dat is wat hij heeft gedaan. En dat is misschien niet onverstandig. Want als het zo is dat Henk de Jong gelijk heeft en dit is besproken van hoog tot laag, van zo gaan we het doen, dan is er gefaald in de communicatie bij Cambuur. Want dan moet je het communiceren. Doe je dat niet, dan creëer je een probleem. Het is namelijk heel simpel, en dat is in het betaalde voetbal uitvergroot. De verwachting bepaalt de teleurstelling. Dus als de verwachting hier zit, dan gaat de teleurstelling daar komen als je hem niet waarmaakt. Dat is wat er bij Cambuur gebeurt. Nou ging het roer in het Fries. Dus Henk die had dat even delen wollen, want die viel er natuurlijk om. Dit komt net goed. Dan hier Henk, ik pak nog een keer de camera. Zo. Ben je in Nederlands? Nee, nou ik even naar Fries. Maar dan Henk, dan zei het eigenlijk hetzelfde wat ik zei. Net in een waarheidje. Ik zei in Attegraven en consorten net in een waarheidje. Het komt wel goed. Dat heb ik 3 weken hier zijn, dat zei ik weer. Maar dan, in dat licht, Geert, is het natuurlijk wel heel erg vreemd dat Lars Lamboy hier aan dezelfde tafel zijn heeft van jongens, Cambuur met altijd om de prijzen mooi van. Plak 5, eigenlijk eerste 5. Ja. Wiels Henk dan voor nog op de training zijn het. Nou jongens, ik wil eigenlijk een doel, 8. En Levin dat die een doelstelling formuleren. Nee, nou ja, ik vind dat ik wel een beetje jaren bij sport, ja, dat je toch wel je doelen uitspreken, want anders dan wordt het ook een vrijblijvende zaak. En dat is het net. En ik denk dat Henk de Jong, als hij alles fit had, maar dat vind ik het grote probleem bij Cambuur, ze bent nooit fit. Maar als hij alles fit had, had hij goed elftal. En als ik ze nou de eerste helft voetbal in Venlo, ik nou, dat komt goed. Jij dan even collega Ander Faber, dat het de beste eerste helft van dit seizoen. Jongens, je mag net in een waarheid. Zeg nou eens naar de wedstrijden van Cambuur. MVV, die winnen ze. Dan komt Helmond Sport thuis. Die verliezen ze op wonderbaarlijke manier. Hier zou je in voor Cambuur wezen matten. Kansen worden net afmaken. Dan komt Top Os. Ja, dat was even een beetje minder een wedstrijd. Dan komt Jong Ajax. Die verliezen ze wel, maar die gaan ze winnen matten. Dan komt Rode JC. Die spelen ze gelijk, gaan ze gewoon winnen kunnen op basis van het spul. Maar dit is, dit is wel heel erg door een blauw-giele bril. Ja, nou, nee, dat is gewoon wat het is. Als ik het zocht. En die is net blauw-geel wel. Nee, Wat blauw. Nou, is een beetje blauw. Beetje blauw natuurlijk. Nee, maar ik bedoel, en als dan er 2 penalties in je wedstrijd mist worden, als die Mark Diemers 2 penalties mist, dan kan Henk er niks aan. Dat heb ik niks mee. Maar ja, dat denk ik, ja. Maar hier kan we nou verlen van Venlo. Hoe wie het dan gaan? Ja, wie er dan die krijgen? Nee, natuurlijk niet. Nee? Nee. Mijn gevoel zei het wat oors. Ja? Ja. Nee. Wat zou je gevoel dan? Nou, mijn gevoel... Ja, nee, wat zullen ze ermee bereiken? Dat ben ik helemaal niet eens. Net een heel soort. Nee, verwacht je bent niet helemaal dom daarboven. Ik hier... Op basis van dat gevoel wat ik op de toons kreeg, hier ik het idee... Als ze verliezen, is het clear. Wacht even, jongens. Want er is iemand aan deze tafel, Geert. Wat? Die is opvallend stil. Roelof. Nou, ik zit het... dit ben ten eerste de 2 Cambuurwatches. Ja, maar presenteert nou een nijpolitiek programma. Oh ja, dat is dan wel een mening, toch? Ja, dat is het enkel. Nee, het idee dus van een presentator is dat je geen mening hebt. Dat je een Nee, dat is verkeerd. Oh. Maar spreekt u het? Nee, nou ja, ik speelde uit Toons. Toen stond we rondkaart van die training. En toen speelde ze dit gevoel. Ik was nou saist. En wat mij gewoon heel tijd pot opvalt, is dat Lars Lamboy om begin van dit seizoen had de doelstelling top 5. En dat Henk de Jong niet zei. En daar letter op Romkamer top 8. En dat Lars Lamboy dat letter een beetje maar iets ertussenin. Ja, wat mij het gevoel houdt, dat het tussen die 2... Of het nou inhoudelijk verkeerd zit of zelfs persoonlijk, dat weet ik net. Maar dat het tussen die 2 net helemaal oké zit. Dat gevoel krijg ik heel bot. Is dat journalistiek? Ja, dat is journalistiek, want dat is op basis van de feiten. Oké.
Dus dat het net helemaal Dat is zo boter dat tussen, dat het net boter tussen Henk de Jong en Lars Lamboer. Nou ja, net boter. Persoonlijk weet ik dus net. Dat zit ik erbij. Maar ik merk wel dat je het... Er zit een enige discrepantie in het uitspreken van de verwachting. dat is een feitelijke iets wat ik constateer. Dat denk ik, dat is opvallend. Maar waar het mij volle meer om gaat, is dat ik net begreep dat als er van onder tot boven bepraten is, we pakken het oorzoon, we brengen jeugd in, et cetera, en zullen dan genoegen nemen met het feit dat het tamelijk onregelmatig wordt in de resultaten, dan begreep ik net waarom had je dat aan tevoren net goed uitspreken naar Boetentaal. Omdat het Want dat moeten die supporters weten. Ja, maar Henk zei dat zij is. Maar Ja, dat nee, zei maar de Lars Lamboer net, hè? Nee, maar goed, ja, hij had het net zo. Dus, maar Zo Henk zei van, we hebben dit machinaal afsplitsen. Ja, maar maar gaan we Lars Lamboer dat ik zeg niet hetzelfde wat Henk zei? Nee, dus Maar wel... hebben we hem ook net vregen. nee, Dus inzien, Maar zo nou, Henk doelstelling wel natuurlijk, Henk maar... de Jong dit zei, had het net weer, want dan steekt hij wel op een hele rare manier zien. Nou ja, er zit nog een verschil tussen net wierwijzen en een verschillende interpretatie van de waarheid. Hij zei natuurlijk. vrij hut, van onder tot boven, allemaal over eens. Zo ja. pakken we het aan. Dan In het maar je Nederlands. met maar Lars Lamboy om die en dat klopt dat Henk zo'n had over Maar het zit plan met Arthur het Graaf vrij. ik nog voor de volle 100% achter Henk de Jong? Hebben we dat gevoel? Dat de directie nog wel volledig achter Henk de Jong zit? Doders net. nee, dat gevoel heb ik net. Nee. Nee. En we hebben eerst dat gevoel dan op? Of? Nou ja, op een combinatie natuurlijk. De prestaties en het feit... altijd klopt het wat Henk de Jong zei... dat dit apparaat is. Dan zou het inderdaad de beleidsbepalen sieren... als die, zoals Geert ook zei, de iepen niet ziekje. Ja. Want er lijkt nou... zoveel druk op die spelers. Ik had de spelers ook interviewd natuurlijk. Die zeiden dat ik had 3 spelers sprutsen onder daar en alle 3 onafhankelijk zijn ze dat er gigantisch volle druk op die ploeg Ja. stier. En ze zeiden net 1000% achter de trainer. Dat echt nog. En nou ja, dat maakt het Dus dus. altijd. Maar Nou, dat is net weer. net. On the record toch, ze is er toch altijd. Ja, maar Hoeveel spelers hebben we in de oude geschiedenis on the record op een microfoon of ergens wat er niks zijn van nou de trainer moet eruit. Dat gebeurt haast nooit. dat gebeurt net. Maar Dus daar net z'n volle waarde. Doe is journalist, wij zijn journalist. Als het alleen nog voor de bühne wie, als dat zou west wie, dan hien wij dat weten. Dan is dat ik weten. Oké, ja. En ik heb meerdere spelers sprutsen de die het en ik had net het gevoel dat er Nee, zo. geen sprake is nee. van een gebrek aan chemie tussen de spelers. Maar wel dus bij de directie. Nou ja, En de lieve commissaris. zij hien al die druk wij nemen kennen. Bij dit Cambuur. Dat vind ik het onbegrijpelijke ervan. dat hebben ze net in. Als het is dat Henk zei, waarom has het net zo communiceerd? Waarom has het net als een blok zijn van jongens, denk erom. Want wist wat het punt is? Alles weer, ik heb er al eerder over zo'n focus op dat stadion, Ja. dat stadion. En dat wordt groot en dat wordt mooi. En dat wiert het weer fantastisch. Tred in een heel toer meest in dat nieuwe stadion. En daar heb je alles op focus. Maar dan is er misschien even vergeten om te communiceren dat er echt nog een technisch aspect is, waarbij enige voorzichtigheid geboden is. Ja, dat is niet gebeurd. En waarom dat net gebeurd is, dat weet ik net. Ja, en als Henk de Waard hier net spreekt, dan is het weer. Maar Ik had deze weekend, want dat is ook een man die altijd wel wat olie op het vuur gooit. Dat is Ipe Smit, de erevoorzitter. Ja. Ik heb bellen met Ipe Smit en ik zei van Ipe, we willen graag een paar vragen stellen. Ik over de positie van Henk de Jong. Nou, hij zei, dit liet ik graag om mij voorbij gaan. Want ik wil net te negatief wezen over de Henk de Jong. voorzitter spreekt zich uit, zei de Leeuwardenkrant, Nou, maar niet op precies. dit punt. Nee, precies. Maar dat zei hij eigenlijk op waanzin. Ik heb hem oude de waanzin, ik hem bellen. En hij zei van, nou, vind je het goed? Ik misschien net, want ik wil net te negatief komen over Cambuur. Want dat is wel mijn club. Ik zei, nou prima. Ik stel gewoon een paar vragen. Als je zei van, ja, dit vind ik geen leuke vragen, horen we gewoon op. En maar oors kist gewoon een antwoord, ja. Nou, de eerste vraag wie van Henk, het nog altijd een soort krediet. Vind je dat terjochten? Nou, hij zei inderdaad van deze vraag. Dit liet ik graag om mij voorbij gaan. Daar ging ik net door. Dit is een vraag voor de directie en voor de rievencommissaris. Dat is zo. Oké, nou prima. Toen zei ik van, vraag 2. Krijgt Henk het weer op de rails? Lange stilte. Hij zei, ik zie eigenlijk geen enkel aanknopingspunt. En als Henk denkt dat hij het niet meer op de rails krijgt, moet hij gelijk de eer aan zichzelf houden. Ik denk, hey, dat is antwoord op vraag hier. Ik dacht precies hetzelfde toen ik het leesde. Ja, hè? Ik denk, nou, hij wil niks Maar zeggen. Vervolgens... wat vind je hem dan van een erevoorzitter? Hij klinkt een beetje als een supporter. Ja, Maar dat mooi? Ja, Hij maar mag dat er mooi. gewoon een Ja, mening ja, over, ja. prima. Ja, Riemer van der Riemer Velde. van der Velde, Riemer van der Velde is ook toch supporter? Nou ja, en dat daarvoor ben je Mag. erevoorzitter. Ja, Dan vind ik vind ik ook, dat je dat podium Is misschien beginnen wel de haalt. grootste supporter van de club. Ja, ja. Nee, dat vind ik niks. Dat is Maar in prima, dit als het maar verband inhoudelijk is. woe ik nog wel even iets kwijt, jongens. Want ik weet net een stoude vraag gesteld. Dus ik denk het net met de Leeuwardenkrant. Gaat het wel eventjes over de geerstelling van de technische staf? En ik heb er ook wat van zijn in het verhaal was het over internet. Ik heb zijn van het is jong en talentvol, maar is het genoeg? Dat Komt is hier even een primeur aan? Dat is even de vraag. En nou weet ik uit uitermate betrouwbare bron dat er Wordt dit een primeur? Let op, dit is de primeur, knippen de maar
Nou, je even zitten, Geert. Knip hem er maar uit. Maar ik weet uit het zeer betrouwbare bron dat uit invloedrijke zijde binnen Cambuur bezocht wordt om Sander van der Heijden waarom te krijgen bij de club. Zo. Als assistent-trainer van Henk. Nou, Zou Onze Heer komt terug. Zou het zeker. Maar Sander, het is mooi er ook. Nee, maar daar kink ik wil iets hoe zeggen. Sander die gaat echt net bij de uitlooptraining en de krachttraining en dat soort dingen. Die moet dan een uitbalanceerd takenpakket krijgen waarin het gaat om de tactische zaken, om het delzetten van het elftal, het profileren van het profiel van hoe dat elftal speelt. En uiteraard is hij bij de wedstrijden aanwezig. Nou, dat kost hem x aantal per week. Daar moet hij in zijn eigen zaak even niet voor inzetten. Daar moet hij voor compenseerd dat kost worden. de patiënten. Daar wil hij voor compenseerd worden. De gedachte is dat als dat om en bij de 25.000, 30.000 euro per jaar kost het. Nou, daar is wel ruimte voor. maar dan maakt Sander... Wacht even. Arjen, rek je er even uit. Dat is minder dan 2400 euro, hè? Ja, maar maat. wacht even. Ja, maar dan moet dus daar reageer die je niet op. werknemer maar dan compenseerd worden. Als Sander moet zelf natuurlijk ook wat verdienen Ja. bij Cambuur. Ja, natuurlijk. Oftewel mee oren worden, Ja. Pieter Kooi moet even scoren. Nou, dat zou de aangewezen persoon zijn. Maar hoe Pieter goed is Kooi dit de koers? Ja, Hoe goed ja, is dit de koers dat dit trok je? Nou, het is een reëel scenario ondertussen. Gezien de omstandigheden, zien hoe het gaat. Ik ben het, ja, nou ja, ik zou het fantastisch vinden, maar echt voor Cambuur. Maar ja, ik vind de staf is, nou ja, wat ik zei, jong en talentvol. Ja, maar nog even Maar Geert, concreet. dan bent journalist, do zei dit net als do soers dit net uit de tomme. 2 bronnen. Kennis wel Arjen. Maar dus de kans is reëel dat Sander van der Heijden waarom komt. Hoeveel procent? Druk het uit in percentages. We tussen weken in de directie van Cambuur bespreken. Maar druk het dus uit in percentages. Ja. Want ja, een reëel scenario is dat 100%. Ja, Ja, de dat vraag is is toch niet wie een dat relevante betalen. Je kan u dat betalen? Nou, denk ik net. Want voor dit seizoen had ik maar ook al zitten. Bis ze er net uit kwam. Dus de club. Dus dan kom je weer bij externe financiers. Ik denk net dat Pieter Kooi, ja, die is ik bij Fiesta Gek, die zal dat ik wel wat wel altijd Ik denk dat het volle meer kost als die 24.000. Ja, dat is die werknemer die je betalen moet en die bij die escape rooms vervangen worden moet. En dan komt Sander nog, nou die maakt er ook een x-bedrag voor haar. Ik denk dat je gauw uitkomt op een bedrag van 80.000 euro. Op ierbasis. Maar ja, dan ga je wel Sander van Heijden. Dat dacht ik eerlijk zijn, maar die 30.000 euro, dat kan haast bijna net. Kan haast net, want ja, dat kan hem net compenseerd worden. Hij moet lijkt een mij, maar- vergoeding hebben, dat is duidelijk. Maar Ja. jongen, dit wordt deze week onkaart bij de directie van Cambuur. Nou, we komen de nijweek op weer waarom Ja. niet. Dit is goed nice. Ja. Nou ja, ik heb ook nog dat wat wel kleerste in van die 1000%. Mark Diemers gewoon nog even hier. Ah, dat Gewoon- is laten we dat dan. Ik heb Ja. ik net van neer monteerd, toch? Dus, Nou, gooi Mark Diemers er maar in. ja. Ik voelde natuurlijk ook dat er druk op zat en dat voelde heel het team, voelde de trainer zelf. Dat merkte denk ik iedereen ook wel rondom Cambuur. En ja, ik ben blij dat we zo antwoord hebben kunnen geven, want ja, wat ik net ook al bij andere media zei, het is niet dat we 100% achter de trainer staan, maar 1000%. Dit is onze trainer en wij zijn ontzettend blij met hem. Dus ja, de samenwerking is hartstikke goed. En je ziet vandaag ook aan de eerste helft. Ja, ik denk dat we zonder overdrijven weer geloof speelden de eerste helft. En ja, dat is ook het plan van de trainers. Dus dat is niet alleen omdat wij het zo goed doen. En ik denk dat we meerdere eerste helften of delen van wedstrijden heel goed hebben gespeeld. Alleen onszelf niet beloond hebben. Nou, eigenlijk deze eerste helft belonen we onszelf ook maar 1 keer, waar we ons misschien wel 5 keer moeten belonen. Dus ja, ik was gewoon heel erg blij en opgelucht, ook voor de trainer. Dus heel blij voor iedereen die Cambuur een warm hart toedraagt. Nou, dat zei Mark Diemers. Mark Diemers en de spelersgroep staan dus achter Henk de Jong. Hansie zit ik achter Henk de Jong. Geerdek. Geert zit ik achter Henk de Jong. Ik sta ik achter Henk de Jong. Hier in de oor dat hier je met ons verwachten. Ik sta net voor Nee, of net. achter een trainer. Nee? Oké, nou goed Maar zo. wat ik wil volle sissend voen wie het laatste fluitsignaal. Ik heb heel nadrukkelijk op Henk de Jong let. En hij is heel rustig. Hij rent naar de vierde official. Je houdt vierde official een hoorn. En hij draait om, gaat naar zijn staf. Omhelzing, machinaal. Dan rent er het veld in. En dan is de eerste die te zien komt, die er waarschijnlijk op ziet, is Mark Diemers. En die twee die vallen elkaar in de jerms. Henk-Jan Dijks had er ook een hele mooie foto van maken. Ja, dat Ik wie was een heel leuk van Henk-Jan. ja, dat hij eens een keer Ja. een goede foto had. Ja, dat is een heel sprekend beeld om het samen te zien. Ik moet die interrumperen. Oh, Ja, is het weer z'n vier? het is best een 4, jongens. Nee. Nou, gooi hem er maar Nou. in. Oh, god. Omroep Friesland. Waar ga ik aan de telefoon?
Ja, waar heb ik onder de telefoon? Dat is natuurlijk de vraag elke week weer. Ja. En Jim zei ze altijd van, ja, de vorige keer wie het Johnny Jansen. En Jim zorgde dan vaak naar het programma. Maar ik vond al even... Doe eerst. Doe maar, snel. Cambuur, FC Volendam. Bent u actief in en rond FC Volendam? Oh, Nee, ik dacht nee. ik wil meteen nog zeggen Robert Muren of Jamie Jacobs. Maar Oh ja? Nee. dat wist ik origineel. Nou ja, stel de volgende vraag maar. Bent u voetbaltrainer? Ja. Geert? Bent u voetbaltrainer van een club in de KKD? Nee. Bent u hoofdtrainer? Ja. In Nederland? Ja, jongens, het wordt... Jim woont het graag een stukje dreger. Ik dacht, Ja, doe maar. in de Bundesliga dacht ik misschien. Maar dat, In de Bundesliga, dan vraag Kees bent u Kees van Wonderen? Nee, in Nederland zijn. Nee, hij is niet Nee, Kees van in Wonderen. Nederland zijn. Nee. Bent u hoofdtrainer in de Eredivisie? Nou, zeg dan maar een hint, Jan, jongens. Ik net in de KKD. Geen muiden? Een hint, zal ik een hint geven? Ja? Hij is niet vies van een tattoetje. Weet je Juri Rozen? Bent u hoofdtrainer in het amateurvoetbal? Ik snap er niks meer van. Je snapt het net? Nee? Tattoo en Hij had een verliezen bij Cambuur. Hij traint zeer talentvolle jeugd. Hij woont dit weekend met zijn team met 3-2 bij ADO Den Haag. Jongen, ze zitten mij al hier rond te zien. Geen idee? Wacht. We hinsen krijgt hoe de assistenten van Henk de Jong. Hij skeert hem haast nooit. Hij is gast geweest aan deze tafel. Joey van den Berg. Joey van den Berg, nee. Nee. Dat slaat helemaal nergens op. Nou, zeg het maar. Met wie hebben wij het genoegen? Ja, dat ik niet genoemd word, dat is Pascal Bosgaard! Ja, ze vonden het te moeilijk, Pascal. dat snap ik wel. Die hebben ook hele moeilijke hints gegeven. Nou, dat viel toch wel mee? Dat viel toch wel mee? Nou ja, zoveel indruk heeft hij nou ook weer niet gemaakt hier. Ja, ik dacht misschien ook wel genoemd in één adem met Sander van der Heijden, maar nee, helaas niet. Nee, hè? Nee, heb je trouwens gehoord, de primeur van Geert? Ik heb inderdaad gehoord, ja. Ja, nou, wat vind je ervan? Eerste reactie, Sander van der Heijden komt weer terug. Nou ja, als dat zo is, dan is het lek boven. Dat is ja, toch? Dan is het lek boven. Even serieus, Pascal. Jij hebt natuurlijk met die mannen gewerkt. Leg eens uit waarom het lek dan boven is. Nee, nou ja, goed, dat weet ik niet. Daar ga ik niet om. Maar weet je, kijk, volgens mij hebben ze... Wat ik ook al een beetje begrepen is dat ze Sander ook al een keer gepolst hebben afgelopen seizoen, volgens mij. En die wilde dat op dat moment niet. Of dat het financieel was of het niet wilde. Dat weet ik niet. Volgens mij was het zo dat hij ook maar een x-aantal dagen wilde komen. Dus ja, ik weet niet wat de achterliggende gedachte nu is. Daar zal de directie en Henk denk ik wel over gaan. Maar ik heb geen idee. Nee. Nou ja, goed, jij bent natuurlijk 3 jaar lang assistent geweest bij Cambuur. Je hebt veel samengewerkt met Henk de Jong. Je bent ook nog even interim geweest. Je hebt alle successen meegemaakt. Hebben jullie eigenlijk nog wel een beetje contact, jij en Henk? Ik heb met Henk zeker wel regelmatig contact, ja. Oké, en volg je Cambuur ook nog wel een beetje? Jazeker. Ja? Ja. Nou ja, want de resultaten die vallen behoorlijk tegen. Hè? Thuis in het nieuwe stadion niet gewonnen. De een naar de andere penalty die wordt gemist. Ja, nou ja, weet je, uiteindelijk hebben ze het weekend wel, vrijdag wel gewonnen. Dus ze zitten weer in de lift. Maar dat ze een moeilijke fase hebben, dat is wel duidelijk. En ja, volgens mij heeft Henk nu ook hij had aangegeven voor de wedstrijd dat hij met de oudere jongens zou gaan spelen. Nou, gelukkig hebben ze een goed resultaat gehaald, dus dat is wel heel positief. Alleen ja, dat het nog niet top is, dat is denk ik ook wel een understatement. Ja, en dat dan de kritiek zich richt met name op Henk, vind je dat terecht? Nou, maar dat is, weet je, kijk, Henk is Henk. En iedere trainer die daar voor de groep zal staan, die zal kritiek krijgen. Dus ook Henk krijgt kritiek. Wat gewoon, denk ik, heel normaal is als trainer. Alleen, hoe ga je met die kritiek om? En ik ken Henk een beetje. Die doet naar buiten toe natuurlijk heel erg relaxed. En dat is hij op zich ook wel. Alleen dat het aan hem knaagt, dat weet ik wel zeker. Ja. Nou ja, en hoe weet je dat dan? Dat het aan hem knaagt? Nou, omdat Henk wel een trainer is die altijd wil winnen. En als je natuurlijk geen topstart hebt gehad, ja, dan gaat het bij elke trainer knagen. En bij Henk ook. En Henk, ik weet wat Henk erin legt. Heel zijn ziel en zaligheid. En als dan het resultaat uitblijft, ja, dan gaat het bij Henk ook knagen.
Ja, nou, er wordt wel eens gezegd dat Henk het beste rendeert met een goede ervaren assistent naast zich. Het is natuurlijk voor jou lastig om wat te zeggen over de beide assistenten. Hè, met Rick Reinsma en met Jeroen Burghout. Maar toen jij zeg maar samen met Sandor assistent was van Henk, hoe was toen de samenwerking? Ja, dat was hartstikke goed. Kijk, Sander heeft natuurlijk in mijn periode is hij eigenlijk al na een jaar al weggegaan, hè. En toen nam ik het stokje een beetje van Sander over. Maar nou ja, weet je, kijk, dat is inderdaad, ik denk dat dat een heel uitgebalanceerde staf was. En niet dat dat nu niet zo is. Hè? Want laten we eventjes één ding vooropstellen. We gaan niet de assistenten die op dit moment werkzaam zijn afkraken. Alleen ja, goed, misschien is het wel zo dat de samenwerking... of het vertrouwen misschien vanuit Henk nog moet groeien met de assistenten. Dat zou kunnen, ik weet het niet. Nee, maar toen jullie assistent waren en in die periode, toen jullie kampioen werden, toen zag je heel duidelijk het plan, zeg maar. Hè? Gewoon of hoog druk zetten of een overtalsituatie de tegenstander laten komen en dan een overtalsituatie creëren op het middenveld. Ja. Zie je nog iets van dat plan, zie je dat ook nog terug in het huidige team? Nou, ik zie wel dat ze het proberen. Alleen, ja, weet je hebt ook te maken met de kwaliteiten van de spelers. Je moet ook als trainer kijken naar, wat heb je voor kwaliteiten. Het spel wat we bij Cambuur gespeeld hebben, dat probeer ik ook bij Feyenoord hier een beetje te doen. Nou, dat lukt op zich redelijk. Alleen je moet wel kijken naar wat zijn de kwaliteiten van je elftal. En ik denk dat op dit moment bij Cambuur de kwaliteiten denk ik minder zijn... in dat opzicht ten opzichte van een aantal jaar geleden. Ja, want jullie missen, of dit Cambuur, ja, jullie hadden toen, jullie hadden Muren, jullie hadden Jacobs, Paulussen, Schouten, je had een goede keeper. Molen. Ja. Molen, vooruit de maat, Molen. En nu heb je eigenlijk alleen Diemers. Mist Cambuur, het huidige Cambuur, dan misschien de kwaliteit om bovenin mee te draaien? Nou, ik weet niet of dat zozeer boven meedraaien moet zijn. Kijk, ze hebben natuurlijk Mark Diemers gehaald. Ik denk dat dat een van de betere, zo niet de beste speler misschien wel van de KKD is. Alleen wat mij wel opvalt, is dat hij heel veel de bal komt halen. En ik vind altijd, als controleur of als 6... moet je de bal niet komen halen. Want jij moet beslissend zijn, zeg maar, in een fase na de verdedigers. En op het moment dat hij de bal komt halen bij de verdedigers... dan mis je natuurlijk een heel groot gat op het middenveld... wat je wel moet invullen. En dan zou je dus een centraal verdediger moeten hebben... die daarin moet stappen. Alleen dat hebben ze op dit moment niet. Ja, Van Mullum zou dat dan misschien moeten zijn. Ja. Hebben jullie nog een kritische vraag, jongens? Want hij hangt nu aan de lijn, hè? Moeten we nog met Pascal even hebben over Heerenveen? Nou, Ja, Pascal is denk ik nu sinds dit seizoen ook Heerenveen-fan, of niet? Nou, ik ben geen Heerenveen-fan. Maar ik volg het wel, zeker. Maar mijn broertje natuurlijk daar werkzaam is. Daarom, juist. Ja, dat is zeker leuk om te zien. Ik ga er ook graag een keer naartoe. Ik ben er nog niet geweest. Maar nee, ik kijk daar zeker nu naar. Omdat mijn broertje werkzaam is daar met Van Persie. Dus dat is wel heel leuk om ook mee te maken. kan je even uitleggen? Niet iedereen weet dat. Wat doet jouw broer precies? Of broertje? Nou, mijn broertje is eigenlijk van plat gezegd noemen ze dat een videoanalist. Maar daarbij voert hij gewoon nog veel meer taken uit. Zet trainingen weg, maakt plannen. Dus eigenlijk is hij gewoon een soort van rechterhand van Robin van Persie. Dus dat is wel... videoanalist is misschien te kort door de bocht. Maar hij heeft het de afgelopen 10 jaar echt fantastisch gedaan. Hij heeft zich ontwikkeld als, ze zeggen, een van de beste analisten van Nederland. Dus ja, vandaar dat hij ook met Robin meegegaan is naar Heerenveen. En hij is dus nog aanvallender ingesteld dan jij? Hij is nog aanvallender ingesteld, zeker ja. Nee, maar dat is denk ik ook wel de hand van Robin. Kijk, Robin is natuurlijk een hele aanvallende trainer. Is gewoon goed gestart. Nou, hij heeft ook eventjes een kleine terugval op dit moment. Ik denk ook dat die dip waar zij in zitten, komen ze ook wel weer uit, hoor. Ja, want gaat Robin het wel redden met zijn speelstijl bij Heerenveen? Ja, 100%. 100%. Ik denk dat het zeker gaat redden. Alleen als trainer moet je je denk ik ook niet van de wijs laten brengen. Kijk, nu heeft hij ook wat commentaar. Hè? Hij krijgt het commentaar vanuit de media. En het is allemaal wat te aanvallend. Ze maken fouten en die worden afgestraft. Ja, dat gebeurt helaas in een elftal wat aanvallend voetbal speelt. Ja. Terwijl de laatste 2 wedstrijden was het eigenlijk daar helemaal geen sprake meer van. Maar was het gewoon die tomatengluren, zat er weinig energie en passie in. Dat is wel weer een heel ander verhaal natuurlijk. Nee, dat klopt. Maar goed, je weet ook dat je in een seizoen een fase hebt waarin je fantastisch begint. Het is nieuw. Mensen genieten weer. En dan heb je even in een seizoen een fase waarin het gewoon wat minder gaat. Ik bedoel, wij hebben hier ook bij Feyenoord onder 21 hebben we ook een fase van nu even 1,5 week gehad. Waarin het gewoon even wat minder was. Hè. De Youth League tussendoor.
Dus ja, dat heb je gewoon in een seizoen. En hoe ga je daar als trainer mee om? Ja, ga je meteen gekke dingen doen? Laat jij je zeg maar, afleiden door de media en supporters? Of blijf je gewoon het plan volgen wat je aan het volgen bent? Nou, en dat is denk ik wat Robin wel heeft, denk ik. Ja, dus Pascal, heel Friesland kan opgelucht ademhalen. Henk de Jong en Robin van Persie zitten nog altijd stevig op de troon. Nou, wat mij betreft wel. Ik vind het ook niet... Kijk, weet je, wie ga je anders... Ik bedoel, kijk, Robin is net begonnen, dus die moet je sowieso helemaal, vind ik, buiten schot houden. Maar kijk, je kunt pas... Ik vind dat je als club zijnde kun je Henk beoordelen op wat hij doet. Legt hij niet de energie erin in de trainingen, ja, dan kun je hem beoordelen. Maar ik durf mijn hand in het vuur te steken dat Henk 100% inzet heeft op de trainingen. Dat hij alles eraan zal doen om een goed resultaat te halen. Ja, en dan kun je je afvragen, is de kwaliteit op dit moment goed genoeg om boven in de KKD mee te draaien? Nou, op zijn minst niet constant genoeg. Nou ja, precies, dat is ook zo. Dus ja, maar goed, ik denk dat je als trainer daar niet... kijk, je traint in een week train je een aantal dingen. Nou, en eigenlijk in een wedstrijd is eigenlijk is de overgave als trainer is daar. En je kan in de rust kan je dingen neerzetten weer. Nou, ik denk dat Henk dat wel probeert. Dus dat ben ik wel van overtuigd. 45 minuten zijn bijna voorbij, ja. Nee, we gaan... Ik ben zo benieuwd hoe Pascal het heeft bij zijn clubje. Ja, Eindelijk bij Feyenoord. Ja, man. Feyenoord. Dan hoef je in ieder geval Nou, de eigen dat is clubkostuums eigenlijk niet meer een te mooie regelen en te kopen, Pascal. Nee, ik heb het ontzettend naar mijn zin. Het is echt... het is heel mooi werken, heel prettig werken. Ik heb een staf van 9 mensen om me heen. Die je dus aan moet sturen. Ik heb spelers die talentvol zijn. Ik heb jongens die dus ook bij 1 mee mogen trainen. De samenwerking met onder 19 is goed. Met 1 is goed. Dus nee, ik denk soms wel eens heel eerlijk... en dat klinkt even heel gek... alles kan hier bij Feyenoord in de Academy. Ik denk soms wel eens verwennen we die jongens niet te veel. Oh, Ja, nou ja, in jouw tijd was dat wel anders natuurlijk. Nou, 100%. Dus ik denk dat als je het hier wegzet tegen elke KKD-club... dan is het hier beter geregeld. Ja, dat waarschijnlijk wel. Nou ja, in ieder geval voor jou alles op fietsafstand, denk ik, hè? Mis je de reis al een beetje? Van de club, hè? Dan kun je niet meer naar ons luisteren natuurlijk. Heb je geen tijd meer Ja, voor. doe je nog wel, toch? Wat zei je? Je luistert toch wel naar de podcast, toch? Nou, ik heb weinig tijd, moet ik zeggen, om in de auto naar de sportkast te luisteren. Is dit een nee? Dat is inderdaad een nee. Mooi, door naar ik heb Vondel, heel erg jongens. gelijk. Ik zit Maar de Frieske Wieken, 10 ken je dat ook? minuutjes in de auto. Maar toen ik de vraag kreeg, toen dacht ik wel bij mezelf... ja, dat is wel leuk inderdaad. Frieske Wieken is wel leuk. Ja, zeker. Hey, Pascal, hartstikke bedankt dat je even aan de lijn wilde komen. En heel veel succes. Heel veel succes met Jong Feyenoord. Dankjewel. Oké, hoi. Dag. Dag. Even een complimentje voor jou. Nou? Ja, dat is eindelijk een missie. Een originele. Waar we echt over na moesten denken, veel vragen Nou stellen. ja, over na moesten, jullie wisten het gewoon Nou, niet. wist dat gewoon niet, nee. Dat was idee, hè? dat die dan wel wat slecht Hey, trouwens. jongens, Wie Maar- is trouwens mee opzet als het in het Nederlands dienst? Woest echt, wat duidelijk meidje? Arjen? Nee. Oké. Nee? Maar ik wil mag ik nog wat zeggen over heel de wat. penalty Wat? van Mark Diemers? Nou, heel Weer kwart in het dan. Nederlands. want Weer in het Mark, Nederlands. Mark, die kijkt altijd. Mark, neem die penalties nou eens een keer of laag over de grond of hoog in de lucht. Niet ertussenin, dat weet je toch, dat de keeper hem altijd kan Maar pakken. ik begon te twijfelen tijdens zijn aanloop. Goed zo, jongens, we Zo'n hebben net goede heel trap lang heeft meer. hij. We hebben nog een dikke 10 minuten. En Van Persie, Roelof, zit hij Ja. nog altijd stevig op de troon? Want ja, Ja, het is natuurlijk ja. vloeken in de tjerken, maar in je puntje in Heracles en Chin Peck hoor je van 2 wedstrijden maar 1 punt door. Dat hoort natuurlijk net echt door. Nee, ik maak het me eigenlijk wel wat zwaar gaan. Omdat, ik ga Voorzitter van de fanclub. Nee, dat ja. kan, Bij Kees van Wonderen wie het doet op dat moment witte boes doet. ik ga me ommelden bij de Schalke 04 fanclub al. Ja. Als ik eerder lekker man. prachtige Toen avontuur. Jervin Flair maar nog een eentje naar zet, hier minder zwaar gaan dan nou naar Heracles en Zwolle. Want de wijze waarop ze spelen en hoe slordig en hoe weinig energie erin stut, dat maakt het me eigenlijk nog het meeste zwaar gaan. Want dus in het in het oor van kwaliteit, maar ik vind dat het best wel een aardig ploegje dit. De eerste helft wie toch wel aardig. En de eerste helft wie ik wel aardig. Het is in Heracles wie het 90 minuten, redelijk 90 minuten min. Nou, ik vond Heracles nog wel naar de liedmakker. Vond ik nog wel even dat er een fase dat Jervin sterker was. Dat klopt. Maar ik vind Jussen de Olsen zwarte bijvoorbeeld helden. een drama momenteel. Die levert alles in. Ik vond dat Van Eweb waarom is, vond ik goed sterk, maar Condé vol werp min in. Zou binnen is eigenlijk nog wel een paar spelers nemen waar ik denk, jeetje, die ben het wel echt even kwijt. En die shot ik net weer waarom. Ze komen altijd eerst achter, dus je moet minimaal 2 doelpunten maken om een wedstrijd te winnen. Jervin is een beetje Brentford, maar dan zijn hoe gesteld. Zo.
Ik neem aan dat je hem als voetbal Oh, kent. er zijn geen dagen voorbij dat ik net om Brentford denk, maar Brentford had in de vertel van. onder fjouwe wedstrijd hield hij het binnen een minuut scoort. Oké. Nou, ik show meestal wel match of the day even, maar dat Dat wist ik video net. niet. Maar goed, dan moet je maar wel lekker. doelpunten matchen. En dat is nog correct het probleem. Jereveen komt maar moeilijk te scoren. En Luc Brouwers die had wel een idee hoe dat komt. Nou, kom er maar in, Luc. Maar misschien is het ook een beetje de dodelijkheid die wij moeten krijgen. Het killersmentaliteit. Het echt willen maken van kansen. Het echt willen sprinten naar die ruimte waar eventueel de bal gaat vallen. Ja, en dan dwing je het geluk ook af, denk ik. Ze missen killersmentaliteit. Juist. Dat vind ik wel een mooi. Hè? Dus, die Luc Brouwers, als hij het veld oprint bij Sportclub Heerenveen, dan schucht hij omheeg. En dan schucht hij Arjen zitten. En dan denkt hij, godverdorie, als we nou net meer presteren, dan stink Dan moet ik weer. Stink weer voor die hotelkamer bij die vent. Ja, Ik denk dat Die weer. Nee, maar ik vind... elke keer had hij voor de camera stond. Ja, maar ik vaak. En ik ga ook wel eens cynisch zijn. Met gewoon Luc altijd naar de wedstrijd pakken. Want eigenlijk Luc wel. levert altijd. Hij levert Ja, altijd. wel een spelers Ik vind ja, dat hij... best wel vaak. We kunnen je Luc hier ook wel weer eens even na. Nou, dat vind ik wel. Nou, Luc levert wel. Nee, ik heb net op een listje staan. Ik heb wel oren meesken. Ik heb natuurlijk Van Persie, mijn stips. Zit Bob op het listje. Haal daar nog Komt Ja, hij nog? hij komt. Als het goed is, komt hij. Ja. Als het goed is, komt hij. Nee, hij had zijn dat hij komt. Ja, Dus ja, dat is zo. nee, maar dan ben je altijd voorzichtig wees, hè? Want ja, nee, er is nog een slag om mijn arm, Roelof. Ik zeg het er maar eventjes bij. Er Nee. is nog een slag om mijn arm. Nee, wacht even. Gewoon even nou niet doen. Ik vreeg aan Robin van Persie, kom je? Ja, ik kom, punt. Oké. Dus nou ja, dan zei hij ook ik wanneer. verhaal alleen maar wat Robin van Persie heeft gezegd. We weten wel wanneer. Nou, dat wie ik volgens mij al een derde. Daarom Ja, ik weet het datum. Maar hebben die op Maar prijs, die Jan? datum wie je nog net 100% wist. Nou ja, ik weet de datum. Maar Is dat een primeur? Is dat een primeur? dit is een primeur. Ja, een primeur? Ja, 7 Oké, november. dames en heren, als Jim maar de lampionnen op paard binnen, Ja? zoek jij dat wel, die jongen? 11 Want november 11 is de dag. november is de dag. Zit Robin van Persie op die stoel? Zo. Ja, dat is mooi, hè? Moet hij Robin dan, van Persie. moet hij dan een liedje zingen? Nou, maar die was die lampion, man. niet. Ja. Maar goed. Maar Luc levert, ik vind het wel een mooie rubriek. Luc levert. levert. Luc levert, gewoon de wekelijkse rubriek Ja. in de sportcast. Ja. Dat Jim een quoteje van Luc. Ja, Luc Luc levert. levert. Zeker. Dat is, Zingen die erin, hoor. nou ja, Dat is ik ben van gek op rubriekjes. rubriekjes. Dat, Ja, dat van weet hij rubriekjes. hem. Dat weet hij hem. Goed, jongens, we moeten terug, want we weten... oh ja, de trekken die- tien- ja, we hebben tikken trekken terug. hier, Ja, ja. mooie primeurkens wel deze uitsturing. Ja, toch? Al twa hebben we. Altwa, ja. Sander van der Heijden komt weer weer om. Ja. Op zeker. Ja, nou, kans is reëel. Ja, hoor. En halve november Ja. zit hier de topscorer, Ja. all-time topscorer van Oranje. Ja, mooi. Maar goed, killersmentaliteit. We hadden toch Dimitris Ralis. Ja, die scoort 2 keer. Dus, Ja, toch? Dus, Ja, lekker toch? Maar Zet hem in de basis en hij scoort. voetballand wel 2 wedstrijden. Ja, nee, zo is het Nou, nog. fijn Hij wordt voelt juist. uit. Hij voelt uit. Ik dacht eerst mijn hele slimme hamstringblessure. Kramp, Valt maar, jongens. kramp, hè? Het is alleen nog maar kramp. Het is maar alleen nog maar kramp. Nicolas komt wat wel weer gauw bij waarom komen. Ik denk dat Rallis echt wel wat talent had. En had het natuurlijk goed dient. Als je 2 keer speelt, 2 keer scoren, doe je het prima als een spits. Maar Nicolas levert meer, vind ik. Dus je moet gauw weer waarom komen. Ja, Doe ben ik toch, benieuwd dus ik trouwens. maak je vreed even een mooi positief verhaal. Ik vreeg je Daniel Karlsbak. Ja, dat die ik vroeger eigenlijk ook al vaak. Dat weet ik nog wel. Dan ging ik altijd, dan zei mijn Gert-Jan Verbeek. En dan wie het bijvoorbeeld een keuze tussen Michel Breuer moest er al. En dan kwam daar een oor te stingen. En dan ging ik altijd, nee, Michel Breuer. En Michel Breuer, wie dan lelijk of teleurstelt. Levert ook altijd. En die trouwens. leveren dan. Ja. En dan, maar toen zei Verbeek, die wie dan lelijk op mij. Ja. Waarom ga je dan niet naar Jos Hooiveld? Dat is toch een mooi verhaal. Die staat nu op de positie van Michel Breuer. Ja, ik zei, ja, maar ik kies ervoor hem toch het jankverhaal van Michel Breuer even op te hellen. Dus kom er een vreed af, zo'n voorverhaal van wat was het NEC Heerenveen? Kersten. Kersten. Ja, Nou, dat is al zo bepaald. Kersten levert. Kersten levert. Condé, Condé. weer op de bank, Nee, teleursteld. Dat is Ja. een vraag natuurlijk. Hey jongens, nog eventjes oer. Ja, we hebben het al een paar keer genoemd. Kees van Wonderen, Tweede Bundesliga. Ja. Stel je voor, je bent dan je bent bestuurslid bij een club in de Tweede Bundesliga en je pakt een beet. Nou, je bent zo'n keer kampioen West van Duitsland. Je hebt, nou ja, ik zei eens wat, de UEFA Cup heen een keer woon. En je bent op ziek naar je nieuwe trainer. Kom je dan automatisch uit bij Kees van Wonderen? Ja, natuurlijk. Ik snap wel dat Roelof dat zei. Sterker nog, Roelof die had hem ombeer. Roelof is denk ik Oh, elke ja? keer geweest. Hoe volste is eigenlijk? Schalke 04. Nou, dat weet ik. Trekjende. Trekjende. Ja, Ik zal je precies vertellen, jongens. Schalke 04, hier 8 punten uit 8 spelenwedstrijden, staan trekjende. Heerenveen had 8 spelenwedstrijden, 8 punten. En Robin van Persie zit nog altijd in de zetel. Ja. Maar het is toch geweldig, man. Wat een club.
prachtig stadion. Het libbet als een gek. Die tweede Bundesliga. Een fantastische competitie. fantastisch. Met grote clubs daarin. Ja, echt. Alle weekend uitverkocht huis, team uitverkocht. Ja, naar HSV, naar Prachtige Keulen. stadions. Ja, echt geweldig. Heel Huub Stevens. Fred Rutte. Fred Rutte. Je hebt nou willekeurige Nederlandse Schalke. Noemen ze maar Ja, even. willekeurig. Juri Mulder. Nee, je hebt nooit trainen dat geweest. komt Oh, zo. trainer. Twee trainers bij Schalke 04. Ja, Huub Ben je meer Nederlanders? Van Nistelrooy. Ja, dat staat Stevens nergens op. Nee, twee trainers. Nee. Ik jou eigenlijk net vaker niet, maar Ja, toch? die had hij wel gelegen. Huub Stevens en Fred Hoeveel Rutte. Nederlandse trainers had Schalke nog 4 meer onder? Jongens, we hadden nog 3 minuten. Oh, we hadden nog 3 minuten. Ja, we moeten een beetje tempo. Je vernieuwt het ook Ja, mij, hè? de- Ja, Er zit begint meer... te jagen trouwens. ja. Dat vind Sorry. ik Vreselijk. Ik ben er Vervelend? gewoon rustig van. Sorry. Nou ja, we hebben nog 3 minuten. Ik het? wil nog even vertellen, Geert. Ja. De redenknop. Hij zit er nog. Ja, Ik moet eerlijk zeggen... Oh, Tinkerom, Geert. net op Tinkerom. drukken. is er al op reageerd. Nou, de haatredacteur is op vakantie. Dus dit zou misschien wel het moment wezen. Geert. Nou ja, er is nog altijd het fysiek van de haatredactie om er vast net op te drukken. Maar we kunnen u wel indenken dat het misschien een keer gebeuren zal. Ja. En mensen kunnen dus nou al mailen onder vermelding van redenknop. Mail dat naar. sport@omroepfriesland.nl. Zet er even je Naam en adres bij. en net je. Telefoonnummer. Want, En net Berry Marjarian. nee precies. Maar van je club moet je erbij Ja, zetten. club. Het is Cambuur, Jarreveen, wat je erin bij zet. Maar hè? we hebben best vol insturing. Ja, hebben we goede insturing? Ja, zeker. Ja. Even zien, Jan Snijder uit Snits. Die heeft reageerd, is supporter van Cambuur. En Anneke Binnenma van Sint-Anne. Is het ook misschien? Anneke, ja, Die heeft ook gereageerd. En zij is supporter van SC Heerenveen. Dus ze hebben dus nog net woen. Nee, Nee, maar maar was mochten altijd wij- op die... Ja, ho, Ja, pas op. die knop. Maar dan moet je wel binnenwezen, zeg maar. Dus je moet nou wel reageren. Je moet nou al reageren. Je kan net maar reageren altijd op een knop Nee, drukken. dat is te makkelijk. Dan ben je te Dat laat. is te makkelijk. Maar nog één keer, Geert. Waar moeten ze dan een mail naar Nou, dan thuis ben je die sturen? 3 minuten denk ik om. sport@omroepfriesland.nl. Telefoonnummer erbij. En dan zou het samen wijzen kunnen dat ergens die klap op die ding komt. En dan is Maar het Geert, bingo. telefoonnummer net. Oh, Dat nee. hoeft net, want ik bel je toch net. Jan, jongens, jammer. we moeten toch weer even ja, ik mag hem nog net oorschreeuwen van je. Maar de Nigeriaanse Ier. Jonathan Afolabi. Ja, Afolabi. Afolabi. Want ja, die is voor eerst weekend uit de rollage. Ja. Dan denk ik, wat is hier fout Ik hier? vind het onbegrijpelijk. Ik vind het echt onbegrijpelijk. Maar kunnen dat gewoon pech wezen? Ik bedoel, dat Nee. toch ik maar... Oh, sorry. Wat is er aan de hand, jongens? Maar dat is een tendens bij Want het is een Achillespeesblessure. Ja. En ik had zelf, ik wel eens les van de Achillespees. Mijn collega's, Haksine? collega's zei altijd haksine, de haksine. De hak zien, hè? De haksine. En dat is mij 3 weken of 4 weken net kleren. Dat wordt gewoon echt heel erg lang. Ja. Dat wordt wel 6 weken, Ik zo'n heb het weekend. idee dat Andor met een statement komt op dit punt. Ah, er komt een statement. Ja, hij zegt wel grimietig. ja. Toen Ja, ik zei, dit- ik kan een keer pech wezen, zei hij nee. Ja. Dus wat, waarom net? Waarom Nou kun je ja, pech wezen? dit spelen al doet hij hellewaard Afalabi. bij Afolabi. Dus dit is net iets wat ontstien is toen hij eind augustus naar Ljouwert kwam is. Dus Lamboy oud. Nee, dat net. Maar dan wordt het, de elkaar zit nog wel on. Dit is steeds maar, zeg maar de Achilleshiel. Och, met het mooi. probleem lijkt bij Cambuur. Nou ja, nee, maar je krijgt wel het... Kijk hem zelf aan het lachen. Nog een keer eroverheen. Ik ben net volle mensen die het zelf voldaan lijkt. Ze kennen als Harry in de Boer. Maar nou ja, je vreeg je wel al hoe groot dat listje West had. We Cambuur in die laatste dagen nog een spits van Hollywood. Want als je hier mij komen en het is best een... het kan best een goede spits wezen. Maar ja, als je een helje, dan helje die net voor de tweede seizoenshelte. Nee. Maar wacht even, dit is nog net echt een verklaring van het feit dat het pech is dat zo'n jongen geblesseerd is. Nee, Andor Nou ja. wist alles van het medische rapport van Jonathan Afalabi. Nou ja, je hebt geen medische rapporten, maar je wordt het toch keurt en toch helemaal helle of net. Ja, nou ja, dan krijg je een tik op Je baat hem dan. tik op je Achilleshiel Ja, en maar dan krijg je... dat is, hij wie dus al net fit, doet ik aan. Dus Ja, nou ja, maar dat zou dan toch is, niks... dan is het toch geen... Nee, maar dan weg is dat die hij er nou ze hebben hem nou bewust een paar weken uit de Is dan net training. meteen een Ze lieten hem oorzaak- apart trainen, zodat hij herstellen kan, hoop je ze. En dat hij dan weer fit ontsluiten kan. Want hij voelt verliezen week in. En eigenlijk, na de eerste sprint, kon hij het meer. Nee. Wat ik begrepen heb, is dat de fysiotherapeut bij Cambuur zei... het jongens, dit kind net. Hij kan net voetballen. Maar dat Lars Lamboy zei iets hier van... jongens, ik hem zelf hellen. Voetballen die man. Dat is mijn oncape. Oh, Nou ja, dan zit je echt al een soort van... zit je net in ieder geval op in je lijn. nee. Als dat weer is, dan zit je net op in je lijn. Dan zit je net op in je lijn. Nee. Als Nou ja, het is dat wel, weer is. Maar ja, Is toch ook de twee bronnen die Geert wel had? Is journalistiek... nee, welke bron hier geeft? Twa. Ja, twa. onafhankelijk van elkaar, Net hè? welke bronnen dat hier. Nee, dat doet er niet toe. Nee, dat doet er ik net aan. Jongens, afronden.
44 minuten. Ik heb nog wel de overdenkingen. En de eerste overdenking die is voor Andor. Ik vind het wel gek, want we hebben hier een opname mij in en er staat 48 minuten. Dus we binnen wel nog in. Nee, want ja, het begin, dan stien we ervoor. Oh, dat je... Oh, zo. Oké. Andor, de eerste is voor jou. Jeroen Burghout of Pascal Bosgaard? Jeroen Burghout. Jeroen Burghout. Roelof, in die nieuwe politieke programma, Ja. waar heeft dan liever als gast? Oeh. De minister-president of toch liever Robin van Persie? Je moet Wat politieke een programma. domme vraag. Maar je moet kiezen. je moet En kiezen. we komen er niet op weer terug. Dus, De minister-president. minister-president. Complimenten voor Arjen zijn mystery guest, maar je zakt het er weer compleet door het is. En de laatste is voor Geert. Ja, jongen. Geert, was het op zijn Friesk, Geert? Of toch liever op zijn Hollands, Geert? Het is gewoon Geert. Nou ja, Het is gewoon Geert. het is gewoon Het is Geert. een mooie rubriek. Gewoon Geert. Gewoon Geert. Ze is maar gewoon Geert. Het is maar gewoon Maar Geert. Luke Heren, levert. tegen dank voor je bijdrage aan Alsjeblieft. onze podcast. Waar we naar wieken? 44 minuten. Nijwieken. Ja, nou ja, het is iets met Cambuur. Maar misschien wel Michael de Leeuw, maar ik maak het eigenlijk net hut opzezen. Oh. Nee, het is nog net wis. Het is nog net Dat wist. is niet- Maar Michael, we rekken je op die. Ja. Michael, En als je niet- doe je het, En hè? als je niet krijgen komt, Dan sturen we Rolf op die oor. Oeh. Nou goed, on Nijwieken. Dag.